Het zit er voor mij weer op. Ik ga weer naar huis. Ik ben bij Noorderwienwest. Ik zit nog even in de foyer. En nou ren ik weer naar buiten. Ik wist wie Arjen je rek. Wist wel, die presentator, die zou wel bij ons in Friesland. Kijk, je zou leuk mensen treffen natuurlijk. Hey dames, hoi hè. Hey beste. Tot de volgende keer. En nu gaat niet even vlog, een stukje hè, maar de vlog. Willem, doe het ook hier. Zo, dan zit ik even eens afknieten en nog. Nee. Ik zeg haar net weer. Hey jongens, het was hartstikke leuk hoor. Wat zeg je? Het was hartstikke mooi. Ja? Ja, ik heb genoten. Gelukkig mij ook. Ga lekker door. Nou, we gaan eerst slapen. Ga je slapen? Beetje moe. Wat dan? Gewoon lange nacht, korte slaap. Ga je morgen weer optreden? Nee, morgen gaan we naar RTV Noord en dan gaan we naar een festival en dan gaan we zelf gezellig doen. Ik moet doorlopen. Jou ze daar bij RTV Noordheim de Grauw? Ja, sta ik daar. Nou, oké. Nou, ik in de vertrok. Ja, ik zeg afknikken heb je, maar ja, het in het oors. Het in het oors. Zie, dat zit in het Fries bij dooriepen. En dan gaat die iepen, als het goed is. Hij gaat niet iepen. Ik maak er net terug. Hij gaat niet iepen. Zie, daar zit die man van de Louter Krant ook weer. Ja, die is overal, de Leeuwarden Krant. Volgen jou, man. Volgen jou. Oh, mag ik ook een sticker? Ja, dat dacht ik al. Brechtje wil ook wel een Oh, sticker. wegvries. Ja, ik hier een hele mooie sticker op mijn pyjama, maar ja, die is rauw. Oh. Dus ik kan nou Of de bij pensioens voor. Ga je ook nog iets? Oh, dank je. Was het een hele stapel, hè? Nee, het mag ik er nog aan. Hij bij de Louter Krant nog net mooi sticker. Nee joh, dat gaat met de Ameland. Oh, dat gaat met We gaan Ameland bekeren voor het Fries. Ga je hem aanmelden? Praten ze daar niet Fries dan? Nee, Je moet er geen enkel Fries woord laten vallen daar. Is dat zo? Ja, Nou, dat, ik praat dat gaat even meteen niet. verkeerd. Het is een Fries jongen. Dat zeg je jou. Nou. Wat ben je dan dus? Nou, ik ben ga Ameland. even terug. Dit wie even live bij Willem Woordpiek bij Omroep Friesland. En ik zou zeggen, tegen dank alweer. En moet ik me ook nog even aanmelden, mevrouw? Ja, heel graag. Nou, als je dat Ja, moet want je. anders blijf je zoeken. Weet dat je, het wat als er dan brand is, dan, wat zie je? Als er dan, ik ben vet. Als er dan get banen of zo, ja, dan kunnen we hier al je wij. Nou, Als eerst. toedeledokie! Volgend jaar ben ik bij de Ja, maar ik weet net of ik daar dan ben, hè? Ja, dat spreek ik wel af. Ik zoek je wel op Facebook. Hey, maar anders dan mag je me gewoon maar een belly, dan ging ik een duim maar die op paard. Goed zo, doen we dat. Doei!